Gamaliels, het is de week van de 11 tot en met 17. Oké. Nou, het is een week waar geheim, heel veel geheimhouden komt uit. Zie je, hebben de energie van de ogen prinsesje, double contractual agreement. This is wat we noemen identity theft, double contractual overeenkomst dat was creëerd. Here, I mag nou recognize hoeveel geld jullie LEEUW man hebben accumulate. Mensen in authority, dat betekent belasting en kinderbijslag, recognize that jullie LEEUW man have a fraud gedaan. This is Moon in Waterman. Moon in Waterman laten zien, omdat nou een maag begint te bekijken jullie LEEUW man en je vrouw. En recognize dat LEEUW man, dat is getrouwd met weeskal, maag en tweeling hebben fraud gecreëerd, oké? Dus wat is gebeurd is dat mensen in authority, de star, in de omgekeerd, het is niet een ziekenhuis, sommige van jullie kennen een ziekenhuis dat mensen recognizen. Misschien sommige van jullie moeten naar de ziekenhuis, omdat dit is een gebouw. Dit is data en informatie, some sort of situatie waar sommige van jullie, je ouders of iemand, en verdriet, geen dood, maar verdriet. Mensen in de bank, financial institution en mensen in authority zitten te bekijken in RAM. En mensen in authority en de bankmanager komen achter wie heeft een bankrekening voor jullie LEEUW geholpen. Omdat dit is een week van alle geheim komt uit. Omdat mensen beginnen data en informatie en de opsporing van een jong kind leven op dat jullie LEEUW man gebruikt deze jong kind data en informatie. Dus hier mensen in authority nou zit op te zoeken wie heeft een bankrekening geopend. En hier in de huis van de maag, deze manager, deze bankmanager of financial institution gaat indringen om te bekijken verdriet voor jullie LEEUW. Vanwege dat mensen gaan nou recognize dat een RAM and a RAM person in a corporation institution was degene dat initieerde een rekening op naam van zo te openen, zonder dat de person is daar geweest. En mensen in authority now recognize dat jullie LEEUW man is niet goed bezig, omdat je valt in de huis van de 11 house. De 11 house is overheid, institution, organisatie. Dat now recognize dat jullie LEEUW man hebben fraud gecreëerd, een heleboel geld verdiend aan de volste benodigdheid om de naam en informatie te gebruiken van een Scorpion person. De Scorpion kind is vermist en de Scorpion kind is de moeder, een steenbok is de moeder van deze Scorpion kind. Dus mensen now recognize the fraud that was created, but here is the energy of falsita. Data and information that jullie LEEUW have is gebaseerd op iemand anders informatie. En maak nou recognize dat jullie LEEUW man had de waarheid niet gesproken. En jullie LEEUW man, samen met je familie, je vrouw, hebben een heleboel geld opgelegd. Dus hier is een onderzoek. Dus als je recognize, de 10 van Pentacles is een rijk maagman, zit samen te werken. Omdat deze man is kapot, zit samen te werken met mensen in authority en recognize dat jullie LEEUW had some sort of a documentatie en data wat je hebt gekregen van een boodschatter. Omdat mensen recognize dat deze boodschatter hebben deze maagman aangenomen en is werkt samen. En nou mensen recognize dat hetzelfde informatie dat jullie LEEUW hebben is de informatie van een steenbokvrouw en haar kind. En hier is de steenbokvrouw nogmaals kom om een cycle te behandelen, om haar kind te beschermen en haar kind data en informatie. Dus zie, dat is een heer en daarom leg ik zo. You see the connectie between data en informatie
is voor Steenbokvrouw en haar kind. Mensen nou zitten recognize hoeveel geld jullie Leo's hebben genomen. Dat was voor een Steenbokvrouw en haar kind. En mensen nou recognize, en this is Mercury in Waterman, Moon in Waterman. You have Mercury in Waterman, Moon in Waterman. This is mensen in authority recognize that jullie Leoman en je vrouw heeft some sort of a contractual overeenkomst that was for a Scorpion kind en de moeder, dat is een Steenbok, en have veel geld verdiend. Dus die recognize dat geld dat was moet naar een Steenbokvrouw en haar kind rekenen. Een maagvrouw heeft het overgezet naar een tweelingvrouw rekenen. Een tweelingvrouw is connected met jullie Leoman en jullie hebben een Steenbokvrouw en haar kind opgelicht heleboel geld. Dus nu is wanneer mensen in authority gaan recognize, de data en informatie dat Leeuw heeft, is hetzelfde data Leeuw Steenbok heeft. En deze vrouw woont heel lang in Nederland. En jullie, hoe zijn jullie, en dan daar zag ze dat jullie Leeuw draagt double contractual overeenkomst van een Scorpion kind en zijn moeder, dat is een Steenbok. Dus dames en heren, hier, ik kies niks, ik koos niks, hier is de data en informatie. Een jong Leeuw wordt gepakt, jullie jong Leeuw, dat een maagvrouw geeft jou een heleboel geld dat een Steenbok person moet krijgen, is nou opgepakt omdat mensen recognize dat jullie Leeuw-vrouw hebben 2 bankrekeningen en mensen gaan connecten bankrekening met een kreef. Dat jullie kreef, dat jullie Leeuw-vrouw en een kreef heeft een dubbel bankrekening gehad op naam van een stiermaak of Steenbok person. Dus als je recognize this energy, de geld is niet voor en de maag heeft de geld genomen en geeft het aan jullie. En het kan een maag of een stier mag heeft de geld genomen van een tax corporation. Dus jullie Leeuw man samen met je vrouw, dat is een maag of een tweeling, hebben documentatie verbruik van een Steenbok informatie en haar kind en have heel veel tax corporation opgelicht, heel veel geld. En mensen recognize dat de geld ging niet naar de rekening van de Steenbok, maar deze maagvrouw in een bank financial institution was degene dat zet de geld op de tweelingrekening en jullie Leeuw. Jullie Leeuw dat work in a financial institution, mensen gaan recognize dat jullie Leeuw zit geld te nemen van bepaalde rekening en have een bank financial institution opgelicht en family opgelicht van heel veel geld. Vanwege dat jullie Leeuwman dat work in a bank financial institution hebben een oneerlijkheid manier gevonden om mensen en zijn familie op te lichten heel veel geld. Alleen vooral nou recognize dat mensen recognize dat ze hebben een brief en een geld dat ze hebben dubbel rekening dat lijkt op en dubbel de informatie van een Steenbokvrouw, een oude Steenbokvrouw was gedubbeld op. En dit is wat ik zit aan jullie te vertellen voor een heel lange tijd. Mensen gaan nou recognize dat mensen informatie en data is gedubbeld. En als je gaat achterkijken waarom, is dat de mensen zijn van een goed developed land. Die hebben dual nationaliteit, zoals American, Canadian, Australian. Okay. Ze hebben ook goed rapport. Deze zijn de mensen, omdat deze Leeuw deed het niet om te pesten, maar omdat hij heeft een criminal achtergrond. Dus als jullie gaat even dieper gaan kijken, wie is deze Leeuw? Deze Leeuw heeft een criminal achtergrond. En je kan even gaan achterkijken, want deze Leeuw doet zoiets als,
De steenbok is mijn moeder. De steenbok kent deze Leo niet, wil deze Leo niet weten, omdat ze weet dat deze Leo is connected to a group van Scorpion, a Scorpion couple, is de ouders van deze Leo. Oké, en voor sommigen van jullie, a Scorpion couple, is degene dat helpt deze Leo aan de contractual overeenkomst, omdat de Scorpion had de data en informatie opgevraagd van de steenbokkind. Het steenbok is een oude coworker dat woont ergens anders en die had de data en informatie van de Scorpion, de oude coworker kind opgevraagd en geeft het aan hun eigen kind samen met familieleden om in een ander land en in Nederlands te komen wonen onder iemand anders naam. En dan deze persoon gaat zeggen, ja, ik ben de kind van zo. En de vrouw denkt, ja, ik kan mijn kind niet vinden, dus ik weet niet wie je bent, want jij bent niet mijn kind. Dus het is een situatie dat een steenbokvrouw zit haar kind te zoeken. En alleen om achter te komen dat de kind iemand anders leeft in Nederlands of leeft in met de vrouw informatie en de vrouw kind informatie. En die heeft expres de vrouw en haar kind geblokkeerd zodra it is a form of target. You target a family, oké? Dus de moeder zit de kind om te zoeken, geen connectie, de family, de hele family. Dames en heren, niemand wil zo weg als je bent niet slecht behandeld. Je hebt een goed leven met je familie. Je hebt altijd een goed rapport met de familie. Niemand gaat plotseling weg, oké? En mensen gaan nou recognize dat deze Leo en de family of deze Leo en een Scorpion couple is niet de eerste keer dat ze hebben het gedaan. Omdat deze Leo heeft een criminal achtergrond. En dat is waarom die gebruiken de data en informatie. Wie in Gods naam, je bent een criminal, je ouders zijn een criminal. Mensen doen dat soort dingen niet. Dat is criminal intent. Je kan niet de naam en informatie van een andere persoon kind gaan gebruiken omdat jouw kind haar zijn naam beschadigt. Dus je gebruikt een ex-coworker. En de hele ironic is dat deze mensen just dat iedereen is gewoon dom. Nee. Er is een verschil tussen een criminal en een normaal intelligent persoon dat recognized dat hey, iets klopt niet. Een kind gaat niet. Een kind houdt van zijn moeder. Een zoon houdt van altijd zijn moeder. Het maakt niet uit. Oké, de connectie tussen een zoon en een moeder is altijd zeer sterk. En dit is een kind dat komt van een goed achtergrond en een goed family achtergrond. En de situatie is dat mensen gaan nou recognize, omdat mensen nou, je zit in de house, Leo man, van authoritarian. En authoritarian recognize dat deze vrouw zit haar kind op te zoeken. Jij bent niet de kind van deze vrouw. Dus je hebt zitten liggen en bedriegen, geld samen met de maakvrouw en je tweelingvrouw opgelegd. En iedereen gaat nou recognize, omdat ik zie dat de maakman gaat nou recognize dat je bent een fraudeer. Een maagman gaat nou recognize dat jullie Ramman zijn fraudeurs. En dat jullie Ramman en je familie hebben heel veel mensen opgelicht, heel veel geld. En ik zie dat deze rijke maagman gaat nou authority helpen. Omdat je ziet, Waterman, de energie van de star. Deze maagman gaat mensen in authority helpen om te laten zien, de moon in Waterman, dat jullie Leeuwman zijn fraudeer. En het is niet de eerste keer dat jullie hebben deze dingen gedaan en kom daar weg van. Dus mensen nou recognize hoeveel geld jullie Leo's, omdat mensen nou recognize dat hetzelfde data en informatie dat jullie Leo's hebben, het is van een steenbok person, omdat de steenbok person heeft opgeleverd dat. Dus die vrouw zit haar kind te zoeken, vanwege dat jullie Leeuwman hebben haar kind informatie en leven onder haar kind informatie. En nou mensen gaat recognize dat was duplicatie van die Scorpion baby kind van de steenbok vrouw. Dat de kindinformatie was duplicated en jullie Leo's leeft daaronder en hebben een heleboel taxgeld, kinderbeslag, geld opgenomen aan de valse benodigheid. En de Belastingdienst moet dat jullie Leeuwman iedere cent even terugbetalen.
Hoe weet jij om in Nederlands om te komen om mensen op te lichten en mensen data en informatie? Omdat this is a international criminal organization. En die vrouw dat werkt in deze bank en financial institution is connected met buitenlandse criminal. En daarom kunnen ze zoveel geld, omdat die Stenbach-vrouw heeft haar rekening voor over 20 jaar. Dus het moest iemand in de bank, dat is van op de hoogte of iemand dat is zit te frauderen, omdat de bank, de Belastingdienst en de bank connect samen. Dus het moest iemand in de bank, deze maakvrouw in de bank, of deze tweelingvrouw dat werkt in de bank, dat had geweten die vrouw bankrekeningnummer en haar bankpasnummer, omdat iets mee te maken met de bankpasnummer, omdat 2019 de vrouw was opgebeld, ze heeft haar bankrekening, het moeten vervangen, de kaart, en hier is waar 20 jaar voor de Postbank. Van tijd van de Postbank. Jij komt net binnen, dus iemand heeft de rekening aangemaakt. En mensen gaan nou deze bank even gaan aanpakken en dat deze mensen alle centen naar de Stenbach-rekening even terug gaan geven. Omdat die nou is nou van op de hoogte. Het is lang voor deze bank. En de bank en de Belastingdienst is hetzelfde rekeningnummer. Nooit veranderd. Oké, dus nou die gaat even checken, de bankrekening recognize, omdat het heeft iets mee te maken met die pasnummer, omdat deze boodschappenvrouw heeft op de Stenbach opgebeld. Oh, wat is je pasje aan je, omdat die kan de pasnummer niet zien in de systeem en in de bank. Dus deze boodschappenvrouw is connected met deze maakvrouw in een bank financial institution en hun hebben geld van de Stenbach-rekening naar jullie rekening gestuurd. En nou de Belastingdienst gaat even kijken en recognize dat een dubbel bankrekeningnummer was creëerd, want deze LEEUW meisje, want de kreeg op deze LEEUW meisje een dubbel bankrekeningnummer, alle data en informatie komt en is gebaseerd. De bron van deze informatie is een Stenbach-informatie. Dus ik zie beschermen en het is recognized. Mensen in authority nou zitten door te zoeken wat zit te gebeuren. En hoe deze bankrekening was geopend voor jullie LEEUW. En hier, die recognize, hier, je kan zien in de Stenbach dat, ja, dit is de informatie van de Stenbach-vrouw en haar kind. Dus hier, deze Stenbach-vrouw, duidelijk kan mens nou zien dat jullie LEEUW zijn criminals. En dat jullie LEEUW zijn connected met een netwerk van criminal organisatie dat neemt geld omdat het is een problematische situatie dat komt op. En deze Stenbach zegt, nee, luister nou, mijn zoon is vermist. Ik weet wie ik ben. Ik weet allemaal dingen. Dus die iemand af data en informatie kan kopie en dubbel van deze vrouw en haar kind. En leven onder deze vrouw en haar kind data en informatie. En deze vrouw is like, ho. Mijn kind is vermist. Dit is niet. Iedereen weet dat de kind, die moeder sprak met de kind iedere zondag voor jaren. En all of a sudden, ze zit een onderzoek te doen. En ze komt terug naar Nederland vanuit de Verenigde Staten en haar kind is gewoon zo vermist. Nee. Omdat ze komt terug, omdat die creëert chaos bij de vliegveld. Ze komt terug, all of a sudden, ze zag heel veel dingen. Maar die verwacht iemand anders te komen. Die verwacht deze jonge jonge LEEUW te komen. Dus die had deze vrouw informatie gedobbeld. Deze vrouw nou komt terug, omdat deze vrouw haar vingerafdruk en alles is in Nederlands en tussen Amerika en zo. Die recognize, oké. En nou, deze LEEUW is kapot. Voor de rest van jullie LEEUW, het ziet goed uit. Het is een goed week. Mensen nou weten en komen achter hoe mensen zitten. Data en informatie. En dit is het, dames en heren. LEEUW's, het is een situatie dat jullie moeten stoppen, oké? Want karma.
Oké, karma is een probleem. Jullie lezen die dingen en denken, oké, ja, maakt niet uit als ik word gepakt hiervoor. Maar de dingen gebruik iemand anders naam. Je bent geboren met één naam. Als jij je naam gebruikt om dingen te doen en je wordt gepakt, gebruik iemand anders naam. En mensen gaan nou recognize dat jullie LEEUW man en je family is het ding dat jullie doet. En Nederlands gaat zeggen, ja, dit accepteren we niet. Omdat de probleem is dat deze vrouw zit in de stress, ziek door haar kind is vermist. Deze vrouw recognize en jij zit te doen zoiets als, jij bent haar kind en heel veel geld. De kind is nooit in Nederlands geregistreerd. De kind gaat heen en weer en gaat even op vakantie. Dus daar is geen manier. En jij, die vrouw, heeft een keizersnede. Dus de vrouw weet wat voor kind heeft ze in de wereld gebracht. Dus jij bent niet de vrouw kind. En nou het is tijd dat de Belastingdienst pakt alle cent van jullie LEEUW af voor wat je hebt gedaan. Omdat dit is een fraud. En deze maakvrouw in een bank financial institution moet best wel worden gepakt voor alles wat zij heeft gedaan. Omdat zij hebben gevonden een manier door de pasje. En dat is hoe de geld dat is, moet naar de vrouw rekenen. Ik ging naar je meisje rekenen, dat is de tweeling. En zodra jij kunnen oplichten een Stenbockvrouw en haar kind. Het is een eerlijke situatie. En ik zie dat Nederland gaat de situatie heel keihard aanpakken. Omdat ze weet niet hoeveel aan de mensen dit is gebeurd. Het is niet eerlijk omdat mensen krijgen slechte naam. Omdat jullie hebben je naam verbruikt en misdraaid op je naam. En je kiest een vrouw en die gaat even recognize dat die vrouw zit keihard te vertellen wat zit om te gebeurt. En totdat het komt zo laat dat mensen nou recognize Jezus Christus, hoeveel mensen is dit gebeurd. En weet je, dit is de swamp. Dit is de swamp dat we hebben, dat moet gewoon opgeruimd. Oké, jij krijgt een gebeurde naam. Jij gebruik ik om foute dingen te doen. Je kan een kind en de moeder niet blokkeren, omdat jij wil een nieuwe start voor jezelf en whoever. Nee, het is een situatie waar mensen gaan nou recognize wat is gebeurd. Nou, succes daarmee. Omdat je wordt gepakt. Namaste.